De zomervoorspelling van dit jaar. Wat gaat de zomer op ons brengen? Veel zon, veel strand, veel zee en veel water drinken. Maar ook wel iets anders soms. Ik dans de zomer. Ook weer geschreven met je partner of door je partner? Ja, we hebben het samen geschreven. En heel leuk om samen aan muziek te werken. Want eigenlijk is Claudia, mijn partner, die bespeelt geen instrument. Is wel muzikaal, maar, maar die luistert dus heel anders. En dat is soms heel erg verfrissend. Dus dat gaat heel erg goed, ja. Die relatie die is dus aan alle kanten heel magisch. Ja, en misschien komt het wel omdat we niet samen wonen. Dus als we elkaar zien is het steeds weer iets bijzonders. En dat maakt het leuk. En samen aan muziek werken, dat is iets wat ik eigenlijk nog nooit heb gedaan. Zeker niet met een partner. Maar als je dan niet samen woont, maar wel samen op vakantie gaat, dan kan ik me voorstellen dat er opeens allerlei dingen naar boven komen waarvan je het bestaan niet wist. Nee, want we kennen elkaar al 13 jaar. Dus nee, wij weten wel hoe alles in elkaar zit met elkaar. Dus nee, daar ben ik niet bang voor.